Goedenavond en welkom vanuit Heerlen voor de opening van het nieuwe stadskantoor en het gerenoveerde raadhuis. Zojuist was op het Burgemeester van Grunsvenplein, hier een paar honderd meter vandaan, de opening van Cultura Nova. De 32e editie van dit internationaal beeldend theaterfestival. Die opening werd verzorgd door het Franse gezelschap Gratte-Ciel. Duizenden toeschouwers waren naar het Grunsvenplein gekomen om dat spektakel te aanschouwen. En al die mensen die zijn nu naar het Raadhuisplein aan het komen. Begeleid en voorafgegaan door de wagens van Mécanique Vivante. Die in een muzikale parade iedereen mee aan het nemen zijn hier naartoe. Een soort moderne rattenvangers van Hamelen eigenlijk. Maar dan op vereeuwige locomotieven, zoals u ze hier ziet. De stoetwagens komt via het Thermenmuseum richting het Raadhuisplein. De wagens, de zelfgebouwde wagens dus van Mécanique Vivante. Een gezelschap uit Frankrijk, uit de Cevennes. Al meer dan 30 jaar maken ze uniek theater en dan vooral uniek geluid. Frans Clochard heet de oprichter. Hij schrijft bijvoorbeeld muziekstukken voor Cementmolen en Misthoorn. Hij heeft projecten gedaan met pianospelende kippen en ook dit stuk, The Siren Song heet dat. Het lied van de sirene heeft het gezelschap weer zelf de instrumenten gebouwd. Letterlijk uniek dus, one of a kind. En dat zie je en dat hoor je ook. Ze treden in de zomermaanden op door heel Europa. Zo waren ze de afgelopen weken bijvoorbeeld in Hongarije. In Frankrijk uiteraard, hun thuisland. En nu dus in Heerlen. We gaan kijken naar voorstelling nummer 2 van vanavond. Naar de opening van Cultura Nova. Nu dus de opening van het stadskantoor en het raadhuis. Het stadskantoor, een ontwerp van Francine Hoebe, stararchitect uit Limburg. Inmiddels beroemd over de hele wereld. En het raadhuis natuurlijk, een ontwerp van Frits Peuts. Ook dat gebouw de afgelopen jaren grondig gerenoveerd. En die twee gebouwen samen worden dus vanavond officieel geopend. Op dezelfde avond dat Heerlen de 32e editie van Cultura Nova opent. Daar arriveren de wagens van Mécanique Vivante op het Raadhuisplein. De lokroep van de sirene, de Siren Song. Zij nemen al die mensen mee van het Van Grunsvenplein naar het Raadhuisplein. Goed, Cultura Nova is geopend een dik uur geleden. We gaan nu over naar de opening van het stadskantoor
en het gerenoveerde raadhuis in Heerlen.
doesn't look good, it doesn't look bad. That's why we might be stuck in the middle. Maybe we are just ghosts. Oh
U kijkt naar de opening van het gerenoveerde raadhuis en het nieuwe stadskantoor van Heerlen. Op dezelfde avond dat Heerlen Cultura Nova editie 2023 opent. Dit hele weekend zijn er trouwens nog activiteiten rondom die opening van dat stadskantoor en het raadhuis. Er zijn onder meer tentoonstellingen, er is een symposium en een boekpresentatie. Wilt u daarbij zijn of daar meer informatie over hebben? Check dan de site van de gemeente Heerlen. En wilt u alles weten over Cultura Nova? Check dan de site van Cultura Nova of natuurlijk de site van L1, l1.nl/culturanova. Want ook L1 doet uitgebreid verslag van dat internationaal beeldend theaterfestival.
U keek naar de opening van het gerenoveerde raadhuis en het nieuwe stadskantoor van Heerlen. Ontworpen door toparchitect Francine Hoebe. Opening dus van raadhuis en stadskantoor op dezelfde avond dat Heerlen ook Culturanova 2023 opent. Te volgen natuurlijk in Heerlen zelf. Maar als u er niet bij kunt zijn via L1. Check onze site l1.nl/Culturanova voor alles wat wij doen hier op het Internationaal Beeldend Theaterfestival. Voor nu, bedankt voor het kijken. Fijne avond. Dag. La guitare, Eric Lorrain.